Dag dames en heren, we hebben een heldere en koude nacht achter de rug. Inmiddels ontstaan voorzichtig de eerste stapelwolken. Toch ziet het eruit dat we vanmiddag volop zonneschijn kunnen verwachten. Die zon die gaat maar af en toe schuil achter die stapelwolken. Er zit wat meer bewolking overigens op de Noordzee en ook in het westelijk Waddengebied. Dus Compleet zonnig is het vandaag niet, maar de kans op buien is bijzonder klein. Ik ga er gewoon vanuit dat we een droge dag hebben. Met veel zonneschijn, wat stapelwolken. Een temperatuur van 6, plaatselijk 7 graden. Maar wel een wat frisse wind uit noord- of noordoostelijke richting. Vanmiddag op de meeste plaatsen een matige brieskracht 3 tot 4. Vanavond en ook vannacht gaat die wind sterk in kracht afnemen. De bewolking lost grotendeels op. Alleen in het noorden drijven af en toe nog wat wolkenvelden over. Er kan een enkele misbank ontstaan. En afgelopen nacht was het al koud met lokaal min 5 graden op de thermometer. Vannacht kan het even koud, misschien zelfs nog wel een fractie kouder worden. Dus de zaterdag begint koud, maar met flink wat zonneschijn. In de middag verschijnen weer wat stapelwolken. En in het noorden van het land... Daar kan ook een enkel buitje vallen. De meeste zon in het zuiden. Temperaturen kunnen lokaal tot een graad of 7 oplopen. Er staat wat minder wind. En zondag, hetzelfde weer. De meeste zonneschijn in het zuiden van het land. De meeste bewolking in het noorden. Ook dan kan daar weer een enkel buitje uitvallen. De temperatuur komt in de middag op een graad of 6 uit. Na het weekend, in eerste instantie nog rustig, maar vrij koud weer. Met in de nacht de temperaturen rond het vriespunt. In de loop van de week lijkt de nachtvorstkans wel te verdwijnen. De maximumtemperatuur blijft wat aan de lage kant. En de wisselvalligheid neemt toe, want we krijgen regen en ook een aantrekkende wind uit zuid- of zuidwestelijke richting. Fijn weekend alvast.